leukste plekjes op de bergen, in de hutten en de moestuin. Ik heb zelf ook vaak meegeholpen, samen met mijn papa en mijn broer en de juffen. En papa en mama's van vrienden en andere kinderen hebben wij een heel goed team gevormd. Nu kan je spelen dat je een avonturier bent. En vroeger kon dat minder goed, omdat het is echt een heel groot veld. Dat is er nu nog altijd. Daar kon je daar echt niet op spelen, of een klein stukje. Je kan hier ook heel goed spelen dat je in een dorp woont. En vroeger kon dat niet, omdat vroeger waren er helemaal geen huisjes in. Je kan makkelijk verstoppertje spelen. Onze speelplaats is altijd al wel redelijk leeg geweest. En nu is het veel kleurrijker en voller. Ik vind dat je niks meer kan veranderen. Als ik mijn mening mocht zeggen, dan was het dit. Omdat het is zo mooi, het is zo prachtig. Ik vind ook dat andere scholen dat moeten doen. Zo kunnen alle kinderen in België en Europa en de wereld zouden ze een heel leuke speelplaats hebben. En ook in armere landen zouden ze dat kunnen doen. Omdat dit is goedkoop en dat is niet met allemaal van die dure palen en zo. En zo kunnen alle kinderen in de wereld gelukkig zijn en gelukkig in een school zitten. Zo hoeven ze niet meer een stomme lege speelplaats te hebben.